Dan weet je dat vast. Ik ben net even geweest in de mooie Achterhoek. En dan gaan we even champignonnetjes in bierbeslag maken. Wat broccoli, misschien een paar garnaaltjes. Klein slokje erbij, een beetje kletsen. Maar zorg ervoor dat het beslag hebt. Het moet eigenlijk ongeveer zo dik zijn als vla. Ik weet niet hoeveel vla, ik eet niet zo vaak vla. En dan is die gewoon goed. Beetje peper, een beetje zout. Dan even zo champignonnetjes snijden. Prik erin, klaar. Oh jongen. Stuur je straks wel een foto als het er een beetje uitziet. En dat ziet het. Hey, fijne dag, veel plezier. En goed aan die lama's. Waar was je ook weer? Lama's? Lama's, nee, Colombia geloof ik. Colombia, oh oké dan. Hey. Ik heb hier ook nog een heleboel. Zoals je ziet. Jij denkt dat het bloem is, hè, maar dat hebben ze daar ook veel. En als je nog tijd hebt, dan neem een beetje mee, want ik wil het ook een keer proberen. Ik heb het nooit gedaan, maar het schijnt geweldig te zijn. Verder niets wat te melden, hartstikke leuk op school. Hartstikke druk geweest. En ik zag je auto nog staan. Nou, ook nog meegekregen. Maar die is niet voor jou, die is van je moeder, zei Jasper. Maar ja, dat weet ik dan weer niet. Hé, ik moet nou gaan roeren. Oh ja, had beloofd, hè. Het is anders zout voor Jasper. Jasper wordt van dit dikke korrels. En hij wil geen zeezout, nee, rotszout. Rotszout. Nou. Huppatee. En dan gaan we nog een keer roeren. Kijk, en als deze zijn. Top, hè? Nu doen we dat straks. Gaan we die even erdoor en dan een tjak, hete olie. Dat is helemaal goed. Huppatee. Moet er wel even uitgehaald worden. Maar dat kan. Alles op zijn tijd. Ja. Hoor je al veel enthousiasme hier van achteruit het huis? Bierbeslag? Ja. Dat is mijn dochter. Wat zeg je? Hoeveel minuten gaat het filmpje duren? Ja, ik denk jij zegt wel als het klaar is. Dus nou ja, laten we het even hierbij laten. Dan ga ik ook even verder. Plezier daar, hè?